Goedendag iedereen, welkom in Terneuzen, oktober 2021. Welkom op het Stadhuisplein van Terneuzen. Dus hier ook de afstaphalte voor het openbaar vervoer. Dus aan de rechterkant het stadhuis. De Noordstraat. Met het bekende toeristische rondpunt. Hier aan de rechterkant een kringloopwinkel en dan even verder een zaak van de Tunesiërs, die natuurlijk ook helaas een tijdje al gesloten is. Ja, en dan verder hier in de straat kom je op het bekende plaatje van te huur te koop.
Aankomst aan de grote markt van Terneuzen. En hier heb ik aansluiting met de Havenstraat. Zo, dat was een overzicht op de Noordstraat, de Markt, de Havenstraat.
Hier ben ik terug aan het Stadhuisplein. De afstaphalte voor de lijn 10, de lijn 20, dus de lijn 10 eenmaal per uur. Wie zijn boodschappen doet bij de supermarkt, moet dus naar hier te voet terugkomen en wachten tot 1 uur op zijn bus. Deze bus stopt niet aan het winkelcentrum en ook niet in de meeste woonwijken. Hier hebt u nog een zicht op het Stadhuisplein. U moet dus via deze route altijd maar rechtdoor naar het winkelcentrum. Dus hier nog even de wandelroute naar het Stadhuisplein. Halte bus. En dan ter hoogte hier van Frituur op de Dam heb je de Axelse Dam. Dus opnieuw altijd maar rechtdoor. Het is een mooie wandeling, maar om terug te keren is het iets anders om je boodschappen te dragen tot het stadhuis. Zo, stappen tot de locatie Kennedylaan. Daar heb je dan eerst het winkelcentrum Schuttershof, maar dan ben je nog altijd niet, dan moet je nog een volledig stuk wandelen hier. Opnieuw, het is een mooie wandeling, maar de afstand is wel te ver om boodschappen en eventueel zwaardere tassen te dragen. Zie, de lijn 20 komt ook langs hier vanuit het busstation van Terneuzen, maar die heeft geen halte. Dus die rijdt er gewoon langs zonder een halte hier in de buurt. Zo, altijd maar verder rechtdoor. Kom je uiteindelijk aan het winkelblok. Dus het winkelblok bestaande uit de bekende winkels hier, de Aldi, de Lidl en ook de Action. Zo, hier een algemeen overzicht. En bij slecht weer is het zeker en vast niet eenvoudig voor iemand die daar nog een peuter, kinderwagen met baby bij heeft om zijn boodschappen hier te doen en terug te keren. En dan ook aansluitend, nogmaals, voor de mobiliteit in de toekomst
het Terneuzen Centraal Station in beeld. Dus dat is hier, vlak naast het winkelcentrum. En dus daar verder heb je de haven van Terneuzen, dus met de bouw van de nieuwe sluis. Dus Terneuzen Centraal met de mogelijkheid dan te reizen tot België met de trein. Dus op deze locatie hier heb je natuurlijk wel aan de rechterkant de woonwijken van Terneuzen. Dus hier rechtdoor ga je naar de binnenstad, maar de andere kant hier, even verder, heb je heel wat woonblokken. Daar is er totaal geen openbaar vervoer. Dus geen enkele mogelijkheid om van deze zone verder naar hier te komen. En dus ook de verbinding van hier naar het stadhuis tot de bushalte moet op eigen kracht gebeuren. Dus je kan zich voorstellen bij slecht weer, bij de komende winter, hoe lastig dat het is om je boodschappen mee te doen met het openbaar vervoer die beschikbaar is enkel aan het stadhuis. Zo, beste mensen, einde van deze film. Terneuzen, oktober 2021. Tot de volgende keer.